Dat uit zijn mond kwam. Merci Seigneur pour être ton pambolami. Dank u wel, Heer, want wij zijn gezegend. Merci Seigneur pour être changer ma vie à moko na moko. Dank u wel, Heer, want u heeft ieders leven veranderd. Merci Seigneur pour être ton retard la monnaie na yo. Dank u wel, Heer, want we zullen uw grootheid erkennen en getuigen. E kozala na mokolo moko mutakolo ba ete. En hij zal op een dag zeggen dat iemand. Ezalaki na mokolo oy. Dat op deze dag. Kengai na pambolamaki. Dat ik gezegend was. Kenzamba visita kingai. Dat God mij had bezocht. Nazaraki sterile. Ik was Nazima bota. En ik ben nu. Poete nzambe yo pambolinga. Want God heeft mij gezegend. Nazaraki mobona. Ik had geen. Penzamba pambolingai. God heeft mij gezegend. Nayebaki liloba na nzambe te. Het woord van God. Nanzela koyoka nzambe nanzela momungu na ye. Door u naar uw dienaar te Kengai luisteren. na pambolami. Ben ik gezegend. Kolo merci. God, dank u wel. Odi yo nozali nzambe. Want u bent God. Ozalaki na biso lobi lokola ebandeli. U was gisteren met ons op de Bokomi na biso lelo lokola suka. en nu vandaag in het Nani lisusu akoki kozala ebandeli mpe suka lokola Wie yo. kan ons beginnen te eindigen zoals Nazali u? te. Dat is er niet. Tala ntina topesi yo lokumu. En we zeggen u dank u wel. Pambola mowumbu na yo. Zegen uw dienaar. Lazare. Lazare. Wete yo notyaki kati na ye. Want u heeft het in Afeke mikolo oyo ezala. zodat deze dag komt Afeke peuple na yo epambolama. zodat uw volk gezegend kan worden. Afeke bawumbu na yo Dat bapambolama. uw dienaren ook Oyo gezegend topesi yo worden. kaka lokumu. En we prijzen u. Toza eloko te tokoki kopesa We yo. hebben niets anders dan aan u kunnen Soki geven. lokumu te. Als het niet de prijs Yo oyo is. oza na yo riche. Want u bent rijk. Ozangi ate eloko te. U mist niets. Biso toza babona. Wij zijn juist. Nini tokoki kopesa epai na yo. Wat kunnen we aan u Tolobi geven? kaka zwa lokumu. En wij zeggen Tolobi prijs. kaka zwa nkembo. Dat u alle glorie Tala krijgt. bozongi ya moko na moko. Dat u al onze Seigneur teruggeven. tondimi ete. En we geloven Kobima na biso kati na yo esika. als we hier weg zullen gaan, Mitema na biso esimbi. dat onze hart Oyo yo vasthoudt. lobeli biso. Want omdat u heeft Na gesproken nkombo na Yesu in Masiya. van Jezus Messias, Okolanda elongo na ngai. zal u met mij herhalen. Oui, le bonheur et la grâce Ja, het m'accompagneront. geluk en het genade zal mij volgen. Tous les jours de ma vie, Elke dag van mijn leven. j'habiterai dans la maison de Ik l'Éternel zal wonen in het huis van de Heer jusqu'à la fin de mes tot jours. het einde van mijn dagen. Gloire et louange à toi, Seigneur. Glorie en lof aan u, Jezus. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Alle glorie en lof aan u. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Il est à la droite de Dieu le Père. Au nom de Jésus-Christ. Sauvez Seigneur, ma